Hey Jennifer, Master Jerry. Voor een soort band is het belangrijk om al op de basisschool na te denken hoe wat ze willen willen en er echt tijd in te steken. Dus een beroepentest doen, op excursie naar verschillende bedrijven en misschien zelfs ergens een dag mooi rijden. De meeste mensen doen namelijk werk dat ze als band al interessant voelen. Echt? Ja. Nou, wat apart. Maar hoe kun je nou op de basisscholen al weten wat het worden worst? Dat komt toch pas volle letter? Bij jij net? Nou, ja. Ik wist het dus in groep 8 al, hè. Oh, Doe woest natuurlijk muzikant worden. Krek als in Boorman. Ja, dus het artikel klopt het als een bus. Nou, ik betwijfel het jij, want op de basisscholen hier ik echt nog geen idee. En daarom is het dus een goed onderwerp voor een podcast. Oer, de beroepentest. Ja. Hey, dit is de chillste podcast met Jennifer en Reinoud. Hielend dan van die op de gekste vragen en onderwerpen. Komt er grif een antwoord, dus luister maar mee. Zo, mooi dat je luistert en welkom bij de chillste podcast oer de beroepentest. En de chillste podcast maakt bij mij een hele chille klasse. Namelijk groep Zoon van OBS Akre. De chillste podcast waar die. Ik ga even naar juf Jildau. Want ik ben wel nieuwsgierig, juf Jildau. Wisten jou vroeger al wat jou als famke worden woon? Ja, ik word vroeger ook al juf worden. Dat wist ik eigenlijk al heel lang. En hoe kan dat dan dat jou al wisten dat jou juf worden woon? Dus mem wie vroeger ik juf hier in Akrum. En wij gingen vroeger altijd wel mee naar de klas. Daar, als we dan een keer een vrije dag heen, dan gingen we mee met ons mem. En dan gingen we een beetje afhelpen. Of gewoon meidwaan, mij Bjartje met de band in de klas. Later, toen ik wat ouder weer kwam ik vaak op scholen daar. De chillste podcast waar die. Waar weet wat er worden wil. Maar ik nog heel even Hansje, want daar ben ik wel nieuwsgierig naar. Ja, heel goed. Thijs, do wist het al. Vertel, wat is het? Profvoetballer. Profvoetballen, dat zei ik meteen een beroep. En hoe komt het nou dat je wist dat dat het is? Nou, ik ben al van mijn vijfde om het voetballen en ik wil dat heel graag uitbreiden dat ik bij grote clubs kan spelen. Oké, en bist je al scout? Nee. Nog net. Misschien komt het nog. Oké, waar weet er nog meer? We gaan even terug. Ik ga even Sterren het een halve vinger. Hier, Bjorn. Wat werd het? Ik wil op de ambulance als verpleegkundige. Oké, dat is wel specifiek. En hoe komt het dat je al wist dat dat het wordt? Nou, het lijkt me gewoon heel leuk en ik hou ook van om mensen te helpen. En waarom dan echt op de ambulance en net bijvoorbeeld in het ziekenhuis? Het lijkt me gewoon leuk. Oké, beetje avontuur erin. Ja. Reinoud, binnen daar nog een Ja, paar ik zal eens even zien. Hier zien, die steekt heel heeg zijn vinger op. Fabijn, wat was het letter worden? Een acteur. Een acteur, jeetje. Kun je ook goed acteren? Ja. En wat acteerst je dan? Gewoon iets grappigs. Gewoon dat iedereen gaat lachen. Dat lijkt me gewoon leuk. Ja, is Fabijn de loopbroek van de klasse? Ja! Hey, wat voor dingen hast je al acteerd? Gewoon thuis, even gefilmd. En dan ging mijn vader de hele tijd lachen. Kon maar gewoon niet stoppen. Cool, Fabijn. Heb je een applaus voor Fabijn, jongens? Kom op. Yes. Oké, ben er nog meer vingers? Ja. Dan heeft een geweldig mooi shirt on van Cambuur, zag ik. Oeh. Hij had een Ajax-shirt on, ja. Ik maak je een geintje. Siep, wat was de letter worden? Een automonteur. Een automonteur. Dat vind ik nou echt stoer. Dus als ik letter mijn auto steken heb en ik zeg Siep, kun je zo mijn auto mootje? Ja, dat gaat lukken, hoop ik. Nou, dan hoor ik die jongen. Tik hem aan. Oké, Siep de automonteur. Ja, want we hebben dus heel veel jongens die het al weten. Maar hebben we er ook al dames. Sterren. Ja, Sterren twijfelt nog een beetje. Oké, waar twijfelstoer? Nou, ik vind heel volle beroepen vind ik eigenlijk leuk. Tenminste, ik hou heel erg van douchen. Ik vind voetbal heel leuk. Dus ik heb eigenlijk heel volle hobby's. Maar daarom is het heel moeilijk om te kiezen. Omdat het zo volle is. Ik jij sport. Dus zit het een beetje in de sportrichting? Ja, of bijvoorbeeld verloskundig lijkt mij ook wel leuk. Want ik vind mijn baby's ik altijd heel leuk. Binnen de dingen op scholen die is nou ook eens dwan, zodat letter die beroep uitvieren kist? Gym. Krijg je met biologie op scholen? Want als verloskundige worden was, lijkt het meer handig om te weten toch hoe dat allemaal werkt. De chillste podcast waar die. Is het handig om nou op scholen al te weten wat worden was, zodat ze rekening maken houden
bij bijvoorbeeld bepaalde lessen? Ik denk dat het ook gewoon van alle vakken nou eerst een beetje wieten must. Zodat het heel breed die oriënteren kerst. En dat zagen wij op het waterzet onderwijs. Dus daar bedenk je eens van, ja, wat vind ik nou echt heel leuk? Maar eigenlijk nou op een basisschool van alle vakken wat pruwers is maar. Zodat je, ja, wel alles een kans jong hebt. Juf maakt er ook nog wat vreetje, want soms vind ik het wel gek dat je, als je in groep 8 zit, eigenlijk al een beetje nadenken moet wat je net te willen willen om een bepaalde richting te kiezen. Is dat net heel betiet? Dat denk ik wel. Ik denk dat een middelbare school waar alles aanbieden wordt. Ik wil heel leuk is, aan de andere kant, hier ik groep 8. Dus juist wel in groep 8 dat bepaalde benen meer een praktische kant uitgaan en andere benen meer een theoretische kant. Want van Siep, die zou bijvoorbeeld naar een praktische school gaan kennen. Ja, tuurlijk. Want ik denk dat voor Siep juist hartstikke mooi. Nou, dat is juist Siep ik al. Die moet ik iets doen. Ja. Hè? De hulen daar op een stoel zitten. Nou ja, dat, hè, voor sommige mensen is dat niks. En van Fabijn dan bijvoorbeeld? Nou ja, Fabijn, dat heb ik eigenlijk al een beetje op mijn lijstje gezet. Iets met theater heb ik opschreven. Dus Fabijn is ik heel muzikaal. Ja, Fabijn is wel dat ik denk, dat weet ik nou al een beetje. Ja. Welke kant hij op zoer. We lieten net volle los wat je veel al invuld had. Dat is nog een verrassing. De chillste podcast waardij. Hoeveel ben weten al wat je letter willen willen? Ik wil graag vingers zien. 15 vingers zag ik al. 15 en een heel, zeg ik. Ongelooflijk. Dat ben al best wel volle. Ja. Want er zitten hier, denk ik, 22 benen in de klas. Als 15 het al echt al witte. Al witte, ja. Dus dat is meer dan de helft en wit het al. Ja, want voor meesten die het nog net weten, binnen de beroppen testen. En nou vreeg je wij dus al of je aan ben vernemen kennen wat ze letter worden zullen. Correct. En daarom doen wij Joert een experiment. Kan juf Yildau de beroepskeuze van groep zo'n voorspellen? En om dat uit te vinden, hebben we allebei correct een beroppentest dien. En had je Vilda opschreven wat ze denkt. En aan het eind van deze podcast, dan lezen we die listjes van juf Vilda en die van de band naast elkaar. En dan zien we de uitslag. Spannend! Ja. Hey, maar Reinoud, Doe woest dus muzikant worden. Maar het begint vanzelfs met een bijbaantje. Als dat dan ook kan. Ja, wist. Ik denk dat elke niet wel een bijbaantje horen, maar ik. En ik moet eerlijk zeggen, ik vier het net weer. De chillste podcast waardij. Ik wie een ier als zondje en ik wie op ziek naar een simmerbaantje. Ga je wel eens een simmerbaantje horen? Ja? Nee? Nou, dat komt misschien nog. Op een morgen, ik lees nog op bed te snoezen. Bel het mijn maat Pieter mij op. Yo, Pieter jongen. Sis het dus, is ik. Reinoud, mag nog voldendaliks naar het treinstation komen. Ik had de perfecte baan voor u gevonden. Maar moest wel nou komen, want er binnen een heel soort die deze baan ik ga willen. Dus ik ga uit bed, klein een stuk ballen tussen de kisten en hoppa op het fietsje. Bij het station stiet Pieter al ongeduldig te wachten. Rijn, jongen, opzitten, wij moeten deze trein halen. Ik haal al kaartjes, dus kom op. Hij drukt mij het perron op en op het nipperke halen we de trein. Ik zeg, Pieter, wat is het nou weer betocht? Bist net goed of zo? Maar Pieter zei het, mas mij vertrouwen, we binnen onderwijs naar het mooiste baantje eer. Zo mooi dat ik het hier nog net vertel. Tja, dat is dus typisch Pieter, hè? Altijd vol geheimzinnige ideeën. Dus ik denk, wat kan dit nou wezen? Het is vast en krap. Nou, lang verhaal kwart. Na een uren in de trein en nog een uur in de bus stappen wij uit in Biddinghuizen. Ja, Biddinghuizen. Een heel iets dorpje in Flevoland. Op een gutboord staat, welkom bij Six Flags. Ik had dus nog steeds geen idee waar we binnen en wat het geheimzinnige baantje is. Maar dat verhoorde al snel. Pieter drukt dus naar een riege farmbalie. Ik zag al je opwoende jongens en famkes van uw eigen leeftijd. Van mij zit een famke dat er omdraait en een beetje gemeen naar me zocht. En dan zei ze, jij gaat zeker weten over je nek. En dan draait ze haar weer om. Pieter, waar had ze toe, vreeg ik. Pieter laag het. Jest het nou nog net? En dan jerk het indeed. Gegil. Een heel soort gegil. Voordat ik het weet, staan we bij de balie. Goedemorgen, welkom bij Six Flags, zei de mijwerker. Jullie hebben geluk, want jullie zijn precies op tijd voor de laatste VIP 8-baan testplekken van vandaag.
Oh, yes, Rob Pieter. Ik wist dat het lukken zou. De spectaculairste achtbaan van heel Europa is hier gebouwd. En wij binnen de eersten die hem testen maaien. Wij binnen achtbaantesters. Oh nee. Alleen nogal van het idee word ik direct al misselijk. Dat Famke hier dus gelijk. Ik je net, Pieter. Wat een stom idee. Ik had heel nooit van achtbaan. En zonder daar hier ik nodig nog lekker veilig om in bed liggen kind mijn Donald Duckje. Ziek je het maar uit. Ik je. Nee, zei Pieter. Dat is echt zonde van alle tijd en moeite om hier te komen. En wij krijgen straks ik vet betellen. Eén ritje van een paar minuten en we gaan doekoes, jongen. Echt, het is saf erbij. En doos zei dat je alles in het lippen een keer proberen moet. Nou ja, alles denk ik nog. Ik sluip mijn eigen, zucht een paar keer jip. En tja, wat jilt een man zou ik wel fijn wezen, want dan kan ik om in 18 beginnen met autorijlessen. En die binnen vanzelfs best duur. Oké, Pieter, hij had mijn oor hellen. Een paar minuten later zitten we vast in de Express platform trekjen. Een achtbaan die 3 keer over de kop gaat, maar een snelheid van 90 km per uur en 5 G-krachten. Dat is krekt zo volle als een Formule 1 auto op topsnelheid met Max Verstappen. Oh. Ik zwit me deer en bibber je als mijn boorvrouw op een trilplaat. Ja, dan begint de countdown. 3, 2, 1, bam! We zitten voort. Ik werd knetterhut in de stoel gedrukt en maar een gang knallen wij in de loft en weer naar beneden. Ik wou het uitschreeuwen, maar zo heftig dat ik alleen nog maar wat stammel je kan. Oh, in een split second zag ik naast me en zag ik Pieter maar een big smile zitten. En dan knallen we oer de kop. En nog een keer, en nog een keer. Ik jij de woorden van het Famke hield niet. Huller in mijn holle galmin. Jij gaat zeker weten over je nek. Jij gaat zeker weten over je nek. En jij gaat zeker weten... Mijn hele maag in had ik komt eruit. In slow motion zag ik een plasse brune kots haast gewichtloos in de lucht donsen als een inhoud van een lavalamp. Op dat moment doeken wij een corkscrew in en daarna vol op een rem. Stilte. En dan applaus. Els en een van mij helemaal uitschroeven. Eén van één stappen ze uit. Ik ga het lippen. Maar hoe? Het is natuurlijk een dikke bende. Ik check mijn kleding. Maar tot mijn verbazing binnen ze nog skin. Hoe kan dat? Ik zag naar Pieter. Die is ik nog skin. En dan draai ik me om. Efter mij zit dat Famke uit de regen dat zei jij gaat zeker weten over je nek. Ze liep het helemaal in shock. Haar hele shirt en gezicht zit onder mijn kots. Ik scham me idee, maar Pieter net. Pieter zit op, draait zich om en zocht naar het Famke en zei het. Maar een dikke grijns. Je had gelijk. Hij ging zeker weten over zijn nek. Oh, Reinoud, dit is echt heel erg. Maar, Reinoud, heeft hij Jilt wel krijgen? Nou, dat is nog het mooiste van het hele verhaal. Partypoeper Pieter hiervan zelfs net heel goed lezen. Oh. Als bedankje kregen elke een 4 vrijkaarten voor een hele dag achtbaan fun. Het weer dus vrijwilligerswerk. Ja, ik koe hem wel wat dwaan, Jennifer. Nou, dat snap ik. Kotsmisselijk worden en dan echt nog eens geen Jilt krijgen. Wat een ramp. De chillste podcast waar die. Ik ken trouwens Ian die toen de hele wereld in zwemparken de gliebanen test. Echt? Nou, dat hier voor Leeuwen. Ja, dat is een echt beroep. En in ruil voor het screwen van uitgebreide recensies krijgt hij zijn Jilt voor €25.000 per jaar. De chillste podcast waar En die. hier het kijkt al even hoe yield. Maar zelfs echt belangrijk dat je van je werk libje kennen. Het gemiddelde inkomen dat mensen verdienen wordt modaal neemt. Dus een gemiddeld salaris is een modaal inkomen per jaar. Hebben je hem enig idee hoeveel dat is? Ja, je mag je tablets erbij pakken en screw maar even op wat Jim denken wat dus een modaal inkomen is per jaar. En een modaal betekent dus... Het yield wat je krijgt en dan moet je eigenlijk nog je belasting en alles met je er nog van betalen. Oké, iPads omhoog
3, 2, 1. Hou maar op. Ja. Nou, wat zeg je wel, Ger? Nou, ik zeg van skatenbedragen in. Ik zeg, ik krijg al 50 kaas in. Zeg je, Santje €100, zeg ik dat in. Santje 1000. Ja, 174.000, 200.000, 50.000. Het zijn alle jaar verschillende bedragen. Het gemiddelde bruto bedrag wat mensen modaal verdienen is ongeveer €40.000 per jaar, hè? We hebben het ook per jaar. En van dat geld mag dus echt nog belasting betalen en dan blijft er iets van, nou, €22.000 blijft er ongeveer oer om van te leven. En zo nou en dan wat leuks van het dan bijvoorbeeld even naar Six Flags of zo. Ja, even naar Six Flags of zo. Ja. Ja, want waar van je vindt geld belangrijker dan een leuk beroep? Handen omhoog. Niks. Krijgen we hier niemand die de vinger omhoog hier, maar als ik dood is vragen waar vindt het beroep belangrijker dan geld, dan gaan alle handen omhoog. Dus het beroep is belangrijker dan het geld. Oké. Dus elke niet vindt een leuk beroep eigenlijk belangrijker dan wat je ermee verdient. Ja. Dat is eigenlijk wel de conclusie. De chillste podcast waardij. Wat is het gekste beroep wat je van Jet hebben? Nou, Waar het er een gek beroep? van mij, Ja, bomen opereren. bjemmen opereren. Oké, en Bjemmen bjemmendokter. opereren. Oké, Skydiven. Skydiven, ja. Is ik best een vreemd beroep. vreemd beroep, ja. Auto's slopen. Auto's lopen, ja, zie. Oké, maar Vreemd wij, beroep, ja. volgens mij hebben we er nog volle gekkeren, toch? Luister je maar eens even. Bijvoorbeeld als er ergens een moord pleegd is, dan maak je dat schimmaatje naar de tiert. En dan kun je er €50.000 voor krijgen. Dat lijkt mij een vreselijk beroep. Maar ze zijn er wel en ze ben ik nedig. Hey, en een golfballendoeker. Dus maar een doek pakken van en dan maak je het wetter in doeken om die golfbal niet in het wetter beland bent, om die eruit te halen. Daar is €50.000 maar verdienen. En ja, hey, en nog een oorberoep, dat is echt superleuk. Ja, als toch eens een keer even een weekendje voortjes en dan maar sliepen in een hotel. In sommige chique hotels wordt in bed opwarmen. Dus dan gaat hij even van tevoren even een jelhoeken lekker in die bed liggen. En dan gaat hij in bed even opwarmen. Wie ze was er maar verdiend eerst? €18.000. Echt weer. Dus ja, dat is toch... Ja, echt weer. Bed Ja. opwarmen. Ja, een hacker... Een legale hacker. Dus net in die een hekje repareert, maar één die op een computer een hacker is, die kan daar €80.000 mee verdienen. Ja, en wat ik een leuk beroep is bijvoorbeeld een zeemermin in een pretpark in Amerika. Ja, dat is ik een beroep. Of een metrodrukker. Ja, die hebben we in Japan, metrodrukkers. Dus als de motor van de metro stikken is, dan komen de mensen achter. Nee, Reinoud. Nee, dat Nee? klopt niet. Als de metro haast vol is, dan Ja. zijn de mensen die drukken de laatste mensen door de dwarren heen, hè, zodat de metro fut kan. Dus ze drukken net de metro, ze drukken de mensen. Dat mie is net. Kun je je voorstellen dat ze een metro drukken best? Dat is toch vreemd? Metrodrukker. Ja. Ja. Hey, maar gelukkig binnen de ik beroepen gewoon als timmerin of verpleger worden. En 2 weken lien, krek voordat de simmervakantie ouder weer, ben ik hier al even west in Akrum naar de Spiekerspulwieken. En toen ben ik op Ziekwest naar Jong Bouwtalent. De chillste podcast waardij. Spiekerspul is echt te gek. Spiekerspul is echt te gek. Ja, misschien jerry je het al wel een beetje, want ik sta hier op de Spiekerspulwieken in Akrum, waar meer dan 120 band 3 dagen lang hun mooiste hut bouwen. En ik ga een hammer mijn naam, dus ik ben benieuwd of ik een beetje bijdragen kan aan die mooie hut. Maar we zijn natuurlijk maar bij één doel en dat is om u te zieken of hier ik echt timmertalent roerend. Siep, als je nou een hele mooie hut bouwt, juist heb je het eerste gedeelte al die in, er zit al een aardige basis. En wat is dan nou de volgende stap? Ja, we willen er nog een gliedsbaan bij bouwen en de bovenverdieping. En op die bovenverdieping willen we een puntdak maken. Zodat we van die puntdak een hele mooie gliedsbaan naar beneden kunnen maken. Oké, nou het klinkt als een heel goed plan. Hey, mag ik je misschien even helpen? Alleen nog als het handig geweest. Nou, en zaal of osom? Osom. Oké, ik wist ze, maar ik probeerde die erin te slaan. Dat is toch dus begint voor me? Oké. Ja, ze slaat er nou een speaker in. Hij giet op zich nog best goed. Nou, ik met Arjan, het is net een talent denk ik voor mij. Heeft er nou al echt timmertalent zien? Ja, er loopt altijd een timmertalent tussen natuurlijk. Hè, want je ziet natuurlijk wel hoe actief ze zijn en hoe bezig ze zijn en weer een beetje de leiding van nemen. Dus het gaat altijd aan het leren hier. En wat vies er dan zo leuk aan het hutten bouwen? Gewoon speakers erin slaan. Nou, het gordijntje was mijn idee en de koepel eromheen was zijn idee. En hoe kwam ze nou op het idee om een hangmatje erop te hingen?
Nou, omdat ze heel veel dat hebben. Oké, dus eigenlijk wie het beter goed gejat dan slecht bedacht. Ja. Dus help ik soms hij te mem. Bij een hok voor de beesten of zo'n meidje. Oké, en boer en timmerman, kan je het misschien combineren? Ik denk het wel, want in Hout is echt boer en een beetje timmerman. Ik wou vroeger altijd timmerman worden. En wat maakt het dan zo'n leuk beroep? Ja, het varieert, hè. Je kunt van alles en nog wat. Ja, en dan zit voor mij de speakerspeelweek er al haast weer op. Ik weet net of het timmermansvak voor mij is, bijlijn. Ik vind het alleen nog wel heel mooi om te zien dat Ben al wel bezig binnen met wat ze laten willen willen. Of het allegear talenten binnen, dat weet ik net. Maar dat is Ben allegear heel veel plezier hebben, dat weet ik in ieder geval heel erg zeker. De chillste podcast waar hij. Hey, binnen hier ik toekomstige bouwvakkers in de klasse. En hoe is het nou? Hidde. Wat liep het dit dan zo leuk? Ja, ik vind het wel leuk om vrachtautochauffeur te worden. Sowieso waar je bij de bouw lieden, maar ik wil om ding Inoco te zetten. Ja. En hoe is een bouwen zoals dat ik leuk vind? Jawel. Ja, want Jim had letter ik ergens waaien vanzelfs. Dus dan kunnen we maar zo wezen dat Hidde letter in huis bouwt. Dat zou toch superleuk zijn, of niet? Heb je een applaus voor Hidde? Ja. Maar Reinoud, achter die zit Lana. En Lana die wil eigenlijk een soort van in de bouw, want die wil... Architect. Architect? Oh, wat cool. En wil je dan bijvoorbeeld een boot ontwerpen of zou je een huis willen ontwerpen? Een huis. Een huis, oké. De buitenkant van het huis ontwerpen of de binnenkant van het huis? Binnenkant. Ja. Lana wordt later binnenshuisarchitect. Nou, mooi. Dus dan hebben we Hidde die de buitenkant van het huis maakt en Lana die de binnenkant van het huis klaarmaakt. Nou, helemaal top, jongens. De chillste podcast waar hij. En juf Jeldo, waarom is het nou zo belangrijk om nou toch al een heel iets beetje bezig te wezen met het beroep van letter? Nou, dat is wel een beetje schenkest, vooral in groep 7. In groep 7 ben je straks al een beetje bezig, maar volgend jaar in groep 8, daar ga je dan zien naar school voor het voortgezet onderwijs. Ja, ik denk dat ik ouders even een beetje schammers van wat past er nou echt bij mij en wat lijkt mij echt heel leuk om te doen. Dus eigenlijk kerst alles nog weer de worst. Ja, dat is dus ook heel goed voor je zelfvertrouwen. De chillste podcast waar hij. Nou, Jennifer, ik ga je dus nog een listje van me. De band had zelf opgeschreven wat ze willen willen. En juf Jeldo had ik een listje maken en die had dan zelf tocht van, nou, ik denk dat bijvoorbeeld Hidde is een ondernemend type en die wil letterlijk chauffeur worden. Nou, dat had juf ik. Nou. 1 goed voor juf. Hartstikke goed. En Lieke is een verzorgend type en die wil graag dierenarts worden. Juf het danser. Ja, nou. Lieke knikt. Ja, ken allebei. Heel goed. Ja. En Julian is ook een verzorgend type en die wil graag sporter worden. Ja, voetballer, het juf op skreun. Juf gaat hartstikke goed. Top, hé. En dan hebben we Sterre. Sterre is ook een verzorgend type en die wil ik heel graag dierenarts worden. Ja, juf het verkoopster. Met mijn verkeerster. Ja, daar had juf het op baseerd. Ja. Oké. Ja. En als laatste heb ik Herman. Is ook een actief persoon. En die wil laten wat met dieren doen. Met bessen. Ja, en juf denkt dat het een verkoper wordt. Oh! In de dierenwinkel. In de dierenwinkel, ja. Opgelost. Ja, juf heeft het heel goed dieren, hè? Die echt voor de helft. Applausje voor jullie, hè? Ja. Go juf, go juf, go juf. De chillste podcast waar hij. Ik kies letter vanzelfs altijd nog een carrière switch, maatje. Dus een oorberoep uitoefen je. En als het zie je niet wat oors. Misschien is dat ook wel leuk. Oké, maar Reinoud, wat zou dan die volgende beroep worden? Opdracht vind ik bijvoorbeeld timmeren heel leuk. Ja. Daar is ook wat met wandelen. Ja. Oké. Dus ja, dat liep mij naast de muziek. Dat doch ik nou ook wel een beetje combineren. Dat vind ik in Yield mij. Maar ik vind het wel echt oprecht leuk. Ja. Nou, ik denk dat ik zo'n zeemermin word in Amerika. Ja. Dat Voor nu hier, lekker lissen, in de zinnen. Dat vind ik echt wat voor die. Ja. En hoe vond ik dat beroep van bedopwarmer? Dat liep mij ik wel echt te gek. Ja. Alle chique hotels bedelen en al die bedden even lekker in je lissen. En lekker warm maatje van de mensen die ten oer letter komen. Nee. Nou. Het past ik wel een beetje bij die. Ja, snap ik, ja. Maar ik denk dat ik tot nota, maar gewoon even trok in bij het bijtje van deze podcast. En deze podcast die is alweer terrein. We hebben hem er alweer op zitten. Dus ik wil heel graag groep Zoon van OBS Akram heel erg bedanken. En tot de volgende podcast. Let je hem jaren! Hey, dit is de chillste podcast met Jennifer en Reinoud. Hielendal van Dijk op de keks.
gekste vragen en onderwerpen komt er grif een antwoord. Dus luister maar mij.